Zei dat ik als landweerman moest opkomen, toen huilden ze bitter. En ze hadden helemaal geen bitter gehad. Afijn, er was niks aan te doen. En de volgende morgen gingen we met z'n allen in dorp naar de stad. Het muziekkorps, de Koperen Long, ging voorop. En die speelden opwekkende muziek van... En die band komt nooit weer om. En die band komt nooit weer om. Wat zal dat dan met de beuren? Die band komt nooit weer om. Nooit weer om. He, mijn hart draaide me in mijn buik om toen ik wegging. Wat buik niet te weten. Ah, nou, hou nou eens even je mond. Ik was zo miserabel dat ik bij aankomst direct aan de keeper aanvroeg om 14 dagen permissie. Maar ik kreeg ze niet. Lauw hoor. Ik kreeg een pak scherpe patronen en een hele grote toespraak van de kapitein dat de hele wereld aan knokken was. En dat we moesten oppassen dat ze niet over de grenzen kwamen. En dat daarom de hele boel in positie was. Ja, in positie. Ja. En toen kregen we snert met bruine bonen. En bruine bonen met snert. En toen gingen we maffen en we zongen van... De soldaten moesten slapen gaan. Als sterretje de hemel staan. En ze maffen als een olifant. Dat heil van het vaderland. Nou wou ik nog eerst een potje bier gaan drinken, maar lauw hoor. Ja, de kieperaal die zei dat het niet mocht. En om het te pesten zongen ze toen allemaal van... In de kroegie mag jij niet weten. In de kroeg mag jij niet zijn. Anders die blijft lekker hier en ik krijg geen potje bier. In de kroeg, in de kroeg, in de kroeg. Nou, toen ben ik maar onder de wol geschoven. Ja, er was geen wol, niks anders dan een bos stro. Lang. Nou, ik droomde de hele nacht van oorlog en van ruzie en van hurrie. En ik hoorde het knallen en schieten hè, van de kanonnen. En ik rook duidelijk de kluitenlucht. De kruidenlucht bedoel ik. Ja, Navra merkte ik dat dat knallen en zo van de erwtensoep en van de bruine bonen kwam. Om 5 uur, morgen toen werden we wakker geblazen door een krankzinnige horenblazer. Dat blijf je maar leggen, hoort je maar zien, wat er van komt. Oh, wat er van komt. Nou, wij gaan opgestaan en toen marcheerden we naar de grenzen. Nou, ik had me half doodlopen en ik keek mijn ogen uit naar de grenzen. Maar ik zag niks dat een dikke boerenmeid en die was aan het melken. Ik zeg tegen de keeper al, is dat nou de grens? Nee, stommeling, zei hij. Een grens is een denkbeeldige lijn die tussen twee landen getrokken is. Ik dacht dat de vijand ook maar denkbeeldig is, dat dan is het hier wel goed zien. Maar jawel hoor, we moesten dadelijk kale raven en bergen zand maken. We leken net kleine jongens op Keveningen. Nou, het was anders zal ik aanstoot vertellen. Ja, dus toen we zo aan kale raven waren, toen dacht ik, we lijken net van die kleine jongens op Keveningen. En al maar deur zandgraven en zandgraven. Ik zeg, kieperaal, nou mag ze het Nederlandse wapen ook wel veranderen, want daar staat op, ik zal handhaven. Maar daar mogen ze nou over maken, ik zal zandgraven. Maar onze kapitein, die leidt ons uit en die zei, dat werden allemaal loopgraven. Ja, zei die, daar ga je nou in zitten en dan poef je de vijand tussen je kop zonder dat hij je zien kan. Ik zeg, kapitein, maar wat is dat toch gek? Ze zeggen loopgraven en je loopt er helemaal niet in. En toen moesten we prikkeldraad spannen. Daar kan de vijand niet doorheen, want dan zou hij zijn beste broek scheuren. En dan zei de kapitein, als het puntje bij paaltje komt, dan hebben we nog onze waterlinie. Als ze daar doorheen willen, dan verzuipen ze allemaal. Ja, zei de kapitein, als de vijand komt, dan heb ik water en vuur om hem te bestrijden. Ik dacht bij mezelf, kapitein, dan ben jij net een water- en vuurbaas. Maar ik zei het niet, kan je begrijpen. En toen zei de kapitein, zo mannen, nou is het hele leger in positie. En nou zullen we zo nodig vechten voor het vaderland en voor het koninklijke huis. En toen komen we allemaal van... Al is het prinsesje nog zo klein, hoezee. Eens dat de koningin er zijn, hoezee. En we staan op wacht aan grens en strand en waken voor het vaderland. Hoezee, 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 hoezee. Nou, en s'avonds toen was ik zo lam als een hond, hè. En we sliepen met 20 man in de hoogstuur. En tochten dat het er deed, ik kreeg er aan de influenza van. En dan moest ik soms een hele nacht op kilwacht staan en naar de kant van de vijand kijken.
Op de keer zei de kieperaal zei tegen mij. Hannes, zie je kijk naar onze kant? Je moet naar de vijand kijken, heb ik je gezegd. Ik zeg, kieperaal, ik kijk niet naar hem, want ik kan ze niet lachen of niet zo rekenen kan ze. Nou, zei hij, als jij zo doorgaat, dan word jij nog eens een reserveluitenant bij de particuliere nachtveiligheidsdienst. En toen heb ik wat beleefd, hoor. Dat hoop ik nooit meer te beleven. We hadden al een paar dagen schieten en bombarderen gehoord. En ja, daar kwamen op een goede dag de vluchtelingen. Duizenden en duizenden achter elkaar. Och, en dat deed je dus hard. Zulke arme stakken. Vrouwen en kinderen met hun hebben en houden in kinderwagens. Op aankarren, op een oude fiets. Zieke oude mensen, moeders met zuigelingen. En allemaal huilende. Maar respect voor onze jongens hoor. Als echte neutrale Hollandse jongens hebben ze geholpen. Ja, ja, dan worden ze in schouwen. Met brood en melk voor al die stakken. Ja, en ik deed ook mee hoor. Ja, ik viel niet kranen. Eer ik het wist, had ik aan ieder arm een Belgische schoonmoeder en aan ieder arm een Belgisch meisje. Het spreekt me dat ik niet meer aan de had. En in mijn zakken had ik twee zuigelingen. Ja, we hebben het allemaal onder dag gedacht. Oh, wat een stummer. Ja, nou lig ik al verkeerde maanden hier aan de grens. En mijn vrouw die krijgt me zulke ziekeneurige brieven dat ik er geschreven heb. Ruis, ik heb belofte daar en ik kom naar jou en het andere feest. Nou, ik zou kijken. En als ik kan, dan neem ik zelf een paar loopgraven, een tweedehands sportje en een paar kanonnen mee. En dan beginnen we een oorlog voor onszelf. Ja, ik hoop dat je gezond bent en ik hoop dat de oorlog nog al uit zal zijn. Dat is de land van Nieuwland.